Ljouwert is het in 2018, maar onder die tijd worden nog sommige steden culturele haardstad van Europa. Omroep Friesland en Ljouwert de Kronte ondernemen te jaren met een talentvolle jongeren een ziektocht naar de ziel van deze steden. Om te zien wat u onderskiert en wat u bindt. C'est un élément majeur et un des objectifs que nous poursuivons avec Mons, capitale européenne. Et ces jours-là, tous les taxis, les gens, imaginez comment est-ce que si on faisait ça, tous ces gens sont des belles. Waar en hoe begin je als je de opdracht krijgt om met twee mensen die je verder net kennen een verhaal te maken van een stad dat je nog niet wist hebt en het bestaan amper van wisten. Die jaren met Ines Jonker, journaliste bij de Ljouwert de Kronte, en Jos van Dalfsen, een jonge wetenschapper van Wetterinstituut Wetses, ben ik naar Mons, Bergen in België aanreizen. Om verslag te doen van een weekenlang omstruinen en om eens heen te zien. Want takkemt hier is Mons culturele haardstad van Europa, zoals Ljouwert dat in 2018 was. Alle draaien binnen wie dravers en binnen bekend met het fenomeen dat er ook draven vaak mooie ideeën in je opkomen. Dus eerst maar even nadenken en bepraktisseren wat we doen zullen. Eer wie de borinage, de streek met Mons in Leidt, een wolverende regio. Goud, zilver en kolenminen zorgen voor een enorme economische groei en rijkdom in de vorige eeuw. Maar met het sluiten van de minen, de laatste gier in de jaren 70 dicht, rekken de borinage in verval en een groot pad van de bevolking werkeleers. Maar zo'n paar jaar gaat het de andere kant weer uit. Mons is een stad zoals ze groot als Ljouwert. Er zijn dik 95.000 mensen, de dorpjes eromheen meerekenen. Een belangrijk man is Elio Di Rupo, zoon van een Italiaanse emigrant. Hij wie eerder burgemeester van Mons, is oud-premier van België en zo'n verliezen hier weer eerste burger van de stad. En de man die het regelen heeft dat Mons takkemt hier culturele haardstad van Europa is. Er wordt weer bouwd in de stad. Zoals hier, het Museum van Moderne Kunst, waar takkemt hier, maar culturele haardstad, een grote Van Gogh tentoonstelling komt. Ook de Vlaamse kunstenaar Arne Kaze bouwt van Mons 2015 een groot houten kunstwerk midden in de stad. Hij wilde mooi een debat in de stad op gang brengen. Ja, ik wil nog een paar dingen van hem weten. Ja. Hij heeft gezorgd dat Mons culturele hoofdstad wordt. En ik wil even weten waarom hij dat heeft gedaan, wat daar belangrijk aan is. En wat de sleutel is tot het succes en wat Leeuwarden daarvan kan leren. Daar ben ik benieuwd naar. Hier in de streek waren vele miners, stalindustries en zo. En met vele sociale moeilijkheden. En armoede. Dus het is niet zo belangrijk, maar met armoede. En dus met de culturele hoofdstad van Europa, het was een manier om verder te gaan en om een andere pagina te schrijven van onze geschiedenis. Ja. Heel belangrijk is om een duidelijke visie te hebben om wat zijn de doelen. Ja. Niet alleen op het cultureel vlak,
maar ook op het sociaal-economische vlak. Ja. Wat zijn de resultaten dat we willen? En wat verwacht u ervan? We verwachten veel zaken. Ten eerste op het economische vlak. Ja. We hebben hier dichtbij Mons, het centrum van Mons, Google. Database Google. We hebben ook veel kleine ondernemingen in de nieuwe technologie. Ja. Ja. En voor mij de beeld, de imago van de streek, van de Mons, met de culturele hoofdstad van Europa, zal veranderd. Ja. En dus voor investeerders is heel belangrijk om te gaan daar waar zijn positieve zaken. Ja. Dus is een verandering met de verleden tijd. Dus ik wacht veel zaken, in het bijzonder op economisch en sociale vlak. Voor mij is het een très grande différence. Met deze grote installaties dan voor mij, je hebt het monotone straatbeeld. En als je zoiets gaat binnenbrengen in een straat of zoiets gaat bouwen, dan verander je de ritme van het leven in een stad. Want we hebben allemaal vrienden, Facebook-vrienden, Twitter-vrienden, over de wereld, maar je kent je naaste buur niet meer. Want als ze het nu mooi vinden of niet mooi vinden, of graag hebben of niet graag hebben, de bedoeling is om die deur in onze geest weer op een kiertje te zetten en die mensen weer samen te brengen en dat dialoog op gang te brengen, wat dat voor mij heel belangrijk is. Dit werk gaat hier staan, 5 jaar, en gaat terug weggaan. En waarom neem ik dat werk weg, is voor mij belangrijk, omdat de leegte die daarna komt, gaat vele malen groter zijn dan de leegte die ervoor was. En ik hoop dat mensen dat in gang gaan zetten, dat een mechanisme teweeg brengt, dat mensen gaan beginnen na te denken, shit, we missen iets, we moeten iets gaan doen. Mons is een Franstalige stad en mijn Frans is op zijn zacht zo'n striem in. Daarom steen ik op Teertske te wachten. Ze is bijna in Ljout en woont in een Lieds dorpje 40 kilometer verderop. Maar ik wil wel wat scoren met haar werk en wil wel helpen. Ik steen op een vrouw te wachten die ik nog niet eens jongen heb. Waar zou het wezen? Vandaag ga ik op zoek naar wat de stad Mons en de universiteiten hier eigenlijk te bieden hebben voor de studenten. Wat hun betrokkenheid is bij de culturele hoofdstad. Dus hoe zij daarin meewerken, hoe ze het project überhaupt zien. Wat ze er zelf aan kunnen hebben. Dus hoe zij hier leven en na de universiteit uiteindelijk aan het werk gaan. To discover those objects and to see how they work, it's a great chance to understand how something very simple like electricity, which is part of our daily life, has been built by scientific people studying principle and moving into things. It's basically during 2015 as a university, you open the doors via these activities or exhibitions. You open the doors to the general public to see what happens inside a university and what you develop there, and what is the purpose for the community later on maybe. Is there also involvement of your students? Sure. The students also are very much involved in taking part to this event. And they have developed their own program. Mm-hmm. Some students have even got together in terms of living together in order to develop activities. They are preparing a show. They will organize some special sport event where they will invite different type of other students from other part of Europe. Mm-hmm. They are themselves trying to take part to some of the project. For example, some students are designing an application
for smartphones, so that a guide that has been designed by one of our colleagues about powers of Mons, military power, church power, political powers, that they will be accessible to those smartphones. The idea is that, of course, the university is more than just research and teaching, and of course 2015 is a great opportunity for everyone to show that they are willing and happy to take part to this. Titske en ik hebben een afspraak met een paar oude mijwerkers in een dorpje in de buurt van Mons. Want Mons ligt in de Borinage, dat is een oud mijngebied. Dus we zijn heel benieuwd naar hun verhaal en de geschiedenis. En daarna hebben we nog een afspraak met een oud journalist. En hij weet heel veel over deze streek, de Borinage, Wallonië. En hij gaat ons een beetje het grote verhaal vertellen. Dans une région d'Allemagne. Donc ce sont des gestes d'amitié que nous doivons faire. C'est pas sans fait pour eux. Par exemple, si on commence par ici, il faut peut-être souligner. Donc avec Mons 2015, Haar man was ook zoon van een mijnwerker die in deze mijn heeft gewerkt. En 21 jaar geleden hebben ze het hele complex gekocht. Eigenlijk ook om te voorkomen dat het allemaal verdwijnt. En zij willen heel graag dat er iets bewaard blijft. En ze willen ook wel graag een soort van monument. Maar dat komt er eigenlijk niet. Dus vanuit de politiek heel weinig interesse. Ja. In de Borinage, in de mijnstreek en wat hier allemaal is gebeurd. En dat vinden zij best wel pijnlijk. Dus ze proberen nu eigenlijk zelf, door dit op te kopen en een beetje op te knappen of althans te behouden, om er toch iets van te kunnen laten zien aan toekomstige generaties. Zij zegt niet dat ze het wil opknappen. Zij zegt conserveren, zij wil gewoon die herinnering behouden. En ze zegt ook, het is niet echt voor het grote publiek. Het is vooral voor de families, voor nabestaanden. Nu voor het derde jaar doen ze ook in het voorjaar een soort parcours. De eerste keer heette dat parcours poëtiek. Ja. En nu heet het dan La Folle Légende van Gogh. Dus dat is de gekke legende van Van Gogh. Ja. Omdat dit dus blijkbaar, dat is dan dus hun verhaal en ook voor Mons 2015 belangrijk, dat dit de enige mijn is, een van deze putten hier, waar Van Gogh dan ooit is afgedaald, blijkbaar, tot 700 meter. En zo willen ze dat dus, ik denk niet dat ze het eenmaal willen renoveren of opknappen, maar het is eerder het behoud van de plek, dat het niet met de grond gelijk wordt gemaakt. En vanuit de universiteit werd mij eigenlijk geadviseerd om vanmiddag eens een kijk te nemen op de soort van Silicon Valley van Mons. Daar schijnt voor allerlei activiteiten en bedrijvigheid ontwikkeld te worden op het gebied van ICT onder andere. En daar gaan we een aantal interessante bedrijfjes en mensen ontmoeten die van alles ontwikkelen op dat vakgebied. Dus we gaan het zien. Deze omgeving is het nieuwe Mons, zou ik een beetje kunnen zeggen. Het nieuwe Mons is het geheel, waar eigenlijk het erfgoed evenzeer als de nieuwe technologie omarmd wordt en dat er echt verbindend gewerkt wordt. Bonjour. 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 Hi. Hi. Jos. Florent. Nice to meet you. Nice to meet you. Hi. Hi. So this is your office? Yeah, this is our studio and we are working here for 3 years now. Yeah. Almost 3 years. Jelly Cube? Jelly Cube. Nice. Thank you. So this is an overview of what you guys normally make. Yeah, but it's kind of old because we made it 2 years ago, and we have a lot of work to do, so we have not the time to make a new one. Which is good. Yeah.
of course, for your business. That's a good problem we have. And then you just need the lenses. But then you can watch like a movie. Exactly. You can fly above the Everest. I don't know. There's a lot of things you can do. But this is not your invention. No. But you're going to see. Maybe we can make some video for this kind of device. We make it work. Oh, that's quite interesting actually. We are going through the city this whole week to see what is Mons as a city is about. What is the history and what is the present technology and developments. Is there a reason for you to be in Mons, or could you be anywhere with your business, basically? Technically, we could be everywhere in the world because with the internet we can do everything everywhere. But we are from around Mons, and because of the Mons 2015, we think it's a good place to be because. There will be like an emulsion, you say that, around technologies, around creativity, around creative area, technologies and everything. So I think this is a good place to be for the next year and more. Culturele haardstad van Europa betekent dat er een soort geld naar de stad komt. Om daarmee dingen te doen die zo'n stad weer nieuwe energie houdt, om de toekomst een eindje in de goede richting te helpen. In Mons hebben ze met elkaar 66 miljoen euro te verspiekeren. Er zal toekomst hier dan ook een soort te doen wezen. Maar een lieds streetonderzoek leert dat de meesten er hiet nog koud van worden. Kijk dus bij ons vinden ze er net zo vol van. Het zal vol, we zeggen het wel. Ines heeft een afspraak regelen met oud-journalist van de Standaard Guido Fontijn. Hij is Vlaming, maar weet alles van Wallonië en de geschiedenis van de streek. De lijststeengroeven zijn allemaal dicht. Ja. De marmergroeven zijn allemaal dicht. Er is ooit een goudmijn geweest, maar die is al lang dicht. De tinmijnen zijn dicht, dus alles is weg. Er is een nieuwe ambitie, niet alleen in Mons, ook in Luik. En misschien is de rol van de universiteiten daarin zeer belangrijk geweest. Mons heeft een belangrijke universiteit al heel lang. Luik heeft een grote universiteit. Ja. En er zijn al heel lang van die programma's opgestart met de hulp van de federale regering eerst, van de Waalse regering nadien. Om dus nieuwe vormen van industrie op te richten of te stimuleren. Technologie samen met de universiteiten. Ja. En dit is hier in Mons waarschijnlijk bijzonder goed gelukt. Hoe ervaren de inwoners van Mons eigenlijk dat hun stad nu zo in de picture staat en culturele hoofdstad is geworden? Ik weet niet of de gemiddelde inwoner van Mons naar al die nieuwe theaterproducties zal gaan kijken of naar de tentoonstelling van Van Gogh zal gaan kijken, dat weet ik niet. Ik heb de indruk dat meneer Di Rupo hiermee iets wil doen voor Wallonië in het algemeen. Ja. Dat de gemiddelde inwoner van Mons misschien opgelucht zal zijn als dat jaar 2015 achter de rug is. Okay. Maar hoe dan ook is Mons 2015 toch meer gericht naar de buitenwereld. Ja. Om dus daar te zeggen dat Mons niks meer te maken heeft met die oude industrie van vroeger. Dat er nu nieuwe industrieën zijn en dat er ook cultureel wordt geïnvesteerd, dat men op die manier naar buiten kan komen. Maar dit hele project is toch meer voor de buitenwereld bestemd dan voor de gemiddelde inwoner van Mons. Cedric Sabato is een kunstenaar met aanzien. Hij werkt in Mons en loekt internationaal de aandacht met zijn werk. Hij onderzoekt op een heel eigen manier de toepassingsmogelijkheden van nieuwe technologie op natuur en mineskip. Hier vertelt hij over een onderzoek van hem om een plant te leren op muziek te douchen. The first day, the plant listen music and don't react. Okay? Second day, a 3, 4, 5, 6, and after 1 week, he makes some. The plant moving, yes, and dancing, and the plant reacts. Viens la poser dessus. Et il y avait juste là une petite boîte à musique. Après, de l'autre côté, moi j'ai
un socle. Okay. Parce que la plante, elle a besoin... she needs to 22 degrees for react. Because it is too cold, she don't move. It looks like you're a DJ. Yes, natural DJ and natural groove box with a drop and make some different rhythmic. Do you compose beforehand? Do you think of rhythms to follow, or do you improvise when you give a performance? For the performance, I make some a composition special for a different project because I don't like to make the same composition. I don't have some partition, yes, and make different projects just for make fun for me. I think it is a real opportunity for artists and culture and to make economic energy and artistical and cultural energy. Ines heeft nog wat teruggepraat met een van de oude mijnwerkers en hij neemt haar mooi naar het begraafplak waar zijn broer begroeven luidt. In de jaren 50 kwamen ze met kloften, Italiaanse gastarbeiders naar Wallonië, omdat er thuis in Sardinië geen werk was. En ze hier te springen zitten om werkvolk. Legitiem. Hij is hier altijd blij. Er zijn in totaal 3 broers vanuit Italië naar België geëmigreerd. Eigenlijk gewoon omdat ze geen werk was in Italië. En hier was genoeg werk in de mijnen. En zijn oudste broer is in 2001 overleden aan een mijnziekte. En hij ligt hier begraven. 3 van de 8 kinderen zijn hier naartoe gegaan. 1 van de broers is weer teruggegaan toen hij met pensioen ging. Hij en zijn broer zijn hier gebleven. Vittorio heeft hier ook een Italiaanse vrouw ontmoet. Is hier getrouwd, kinderen gekregen. Heeft dus een heel leven hier opgebouwd en is niet meer terug geëmigreerd. Nog oorl weken, dan is het Safir. De stad heeft een programma vol met activiteiten. Het kan net oors of het wordt een bijzonder ier van Mons. Spietig is dat het naar het treinstation dat het oude Mons met het nieuwe Mons verbinden moet, net op die het oor is. La gare n'est pas présentée dans les projets Mons 2015, mais c'est vrai que les autorités auraient bien aimé qu'elle soit inaugurée en 2015. Malheureusement, vous avez vu les travaux, ça ne sera pas le cas. Et c'est d'ailleurs un gros problème parce que la gare provisoire qui est pour le moment installée n'est pas très pratique pour les voyageurs. En kijk dus bij u is er ook kritiek. Met name het geld dat het al je kost. Want dat hier ook oorsbroekt worden kennen. Un maximum de gens. Maintenant, il y a aussi beaucoup de critiques parce que, évidemment, une capitale culturelle, ça coûte cher. Ça coûte cher à organiser. On est dans une région qui est fort marquée par le chômage et les gens ne ressentent pas encore vraiment les retombées économiques qu'il peut y avoir. Uw visite zit erop. In het café op weg naar uw hotel steken we nog even aan. We treffen er een begrafenisondernemer, een squastienbouwer en een installateur. Plaatselijke ondernemers die het voorrekenen is dat van elke euro die ze in culturele haardstad steken, er zo'n een hele euro voorom komt. Een rendement van zo'n 150%. We hopen je het mooi haar. Gezondheid! Het weer een mooie weekend en we zijn stevast van doel weer om te komen in 2015.